De werkzaamheden onder de kwelder bij Wierum binnen in volle gang. De riesdammen van de kwelder worden namelijk hersteld. Op deze plek hebben vogels eigenlijk onvoldoende plek om te rusten en te broeden. Als het water heel hoog komt, hebben ze onvoldoende plek om te rusten. En er was al een stukje kwelder. Dus zeiden we, als we nu langer wachten, dan is deze functie van de natuur, dus rusten en broeden voor vogels, is verdwenen. Dus hier paste het om de huidige kwelder te behouden. De nieuwe riesdammen moeten ervoor zorgen dat de golven beter brutsen worden, zodat de kwelderon net nog verder afslaat. En dit lijkt het nou al te werken. Ja, ook als ik dan zie hoe dat de machines bezig zijn en het resultaat van zo'n dam. Ook de ontwikkeling al die we kunnen zien bij de allereerste dam die vorige week maandag geplaatst is. Dat die ook alweer echt zijn functie doet. Dus het slikvangen, ja, dat is hartstikke mooi om te zien. Domwennenden die het harde inzet hebben voor de herstel van de kwelder, binnen blieft dat er lang om let wat gebeurt. Het mooiste zou zijn als die weer werd zoals die was, maar dat duurt jaren voordat het is ook niet het hoofddoel. Het hoofddoel is eigenlijk het behoud van wat we nou nog hebben. Maar ja, het is een kwestie van tijd en dan kun je zien of het inderdaad nog iets aangroeit of dat het zo blijft zoals het is. Ja, u bent tevreden voor nu? Voor nu ben ik zeer tevreden, ja.